Als je hier voorbij komt, dan zie je een kasteel liggen en een boomgaard. En dan denk je van, goh, dat is heel normaal eigenlijk, die combinatie. Toch is dat veel specialer dan dat we denken. Toch, Jan? Ja. Ja, het is eigenlijk Limburg. Hè. We staan hier bij Geulen. Je moet je voorstellen dat het kasteel, de boomgaarden en het dorp Verbond, dat moet hier in de bloesemtijd één grote bloemenpracht zijn geweest. Ja. We zien deze boomgaard. Vroeger was het veel groter. Ja, precies. Dit hele lege veld hier, eigenlijk tot de Maas toe, is één grote boomgaard geweest, één grote hoogstamboomgaard geweest. Je loopt hier een boomgaard in en dan ligt hier zo, dit is een halve fruitwinkel en dan moet je kijken hoe zo'n appel eruit ziet. Hoe die helemaal gaaf is en je kan hem bij wijze van spreken aansnijden. Oké. En je ziet gewoon, dit is hoe hij eruit ziet. Kijk, je kan aan de pitten zien dat hij eetrijp is nu, dus ja, je kan er een stukje van proeven als je dat wil. Wat voor appel is het? Ja, het lijkt op een rode Gravensteiner. Oh, lekker zuur. Op een Gravensteiner. Ja. Lekker. En dan zie je die appels liggen en denk je van, wat zonde allemaal, hè? Ja, Maar daar wisten ze vroeger wel raad mee. ja, maar kijk, eerst komt hier eens een das langs. Hè, want dit ligt hier, die das die is hier misschien vannacht geweest. Die vindt die appels ook wel erg lekker. Maar vroeger had je dus in één keer heel veel fruit. Die boeren die hadden heel veel fruit, die hadden geen koelkast. Wat doe je dan daarmee? Nou, dan gingen ze stroop maken, ze gingen er sap mee maken, ze gingen er cider mee maken. En daar hadden ze nog appels over. Had je nog meer appels over? Ja, want wacht eens, we kunnen vlaai maken. Want in een vlaai kan je wel 5, 6 appels in één vlaai. Dat is heel fijn. Oh, de brandnetels, hè? Maar zo'n boomgaard, Jan, heeft veel meer te bieden dan alleen fruit. Hè? Ja, kijk, wat we vaak vergeten, dat is vroeger die hoogstammen, die werden geplant omdat hier vee onder kon grazen. Dus hier graasden koeien onder. Ja. Maar die koeien, die wil je ook dat die hier blijven. Dus dan plant je een heg rondom, want ze hadden nog geen prikkeldraad. Ja. Dus er gaat een heg rondom zo'n boomgaard. En ja, daar komen nog wat knotbomen bij, want die knotbomen, daarvoor was het hout ook weer nodig. Dus je hebt eigenlijk een biotoopje. Stel dat je hier een steenuil zou zijn, dan kan je je nest maken in zo'n knotboom. Mm-hmm. Jij vindt je muisjes, je voedsel, dat scharrelt onder bij die heg. Of dat zit hier ergens in het gras, zitten muisjes of mestkevers of wat dan ook. Ja. Dus die uil die vindt het hier prima, die das die vindt het hier prima. Maar daar staat een notenboom. Nou, daar liggen noten in. Nou, daar kan een eekhoorn een wintervoorraadje mee aanleggen. Dus je hebt hier eigenlijk een heel klein paradijsje voor allerlei beesten die hier rond. En de heg, de boomgaard en het vee, het hoort eigenlijk allemaal bij elkaar. Het hoort ook allemaal bij de boerderij of bij het kasteel wat er staat. En daarmee heb je iets wat dat heel logisch in het landschap past. Het vertelt een stukje geschiedenis. Maar ook nog eens een keer de beestjes die erbij zitten. Dat was ook al honderden jaren zo. Ja. En nog fruit voor de vlaai. En fruit voor de vlaai, ja.